elk moment dat je een bijaard hoort, langer dan bijvoorbeeld een minuut, dan is er dus iemand daadwerkelijk aan de gang op de bijaard. Vaak heb je een computer of een trommel die voor de dagelijkse korte stukjes muziek zorgt. Dat is om het uurslag aan te kondigen. En de bijaardier speelt gedurende een uur allerlei stukken naar eigen keuze. En dan hoor je dus de feestelijke klanken, niet automatisch, niet mechanisch klinkend, maar heel menselijk muzikaal. De meeste mensen is onbekend dat er iemand de klokken bespeelt. De meeste mensen hebben nog nooit gehoord van een bijaardier. En dus ja, dat is eigenlijk altijd al wel zo geweest. En dat Leeuwarden weer een bijaardier heeft, dat komt nu gelukkig ook wat in de publiciteit. Zodat mensen ook bewuster kunnen omgaan met wat ze daadwerkelijk horen op het Hofplein. Je hebt altijd een onvrijwillig publiek. Dus mensen die beneden rondfietsen en rondwandelen, mensen die in de buurt wonen, die horen het. Eigenlijk, die hebben geen keus. Dus je gaat geen hele gekke dingen doen. Zeker niet op een lage bijaard waar al 6 jaar eigenlijk niet meer vast gespeeld wordt. Dus je speelt een muziek waarvan je denkt van dat vinden mensen waarschijnlijk mooi. Ja, dat zijn dan melodieën die mensen kunnen herkennen of mensen ervaren de sfeer van de klokken die zo over de stad uitgestrooid worden. En ik hoop dat ze het mooi vinden, maar ja, echt zeker weten doe je het natuurlijk niet. In de zomer van 2017 zag ik een vacature uitgeschreven door het Sint-Antonie Gasthuis. Zij waren op zoek naar een bijaardier, daar heb ik op gereageerd. Nou, na de sollicitatieprocedure, dat houdt in een gesprek en een bespeling van een half uur, hebben ze mij gekozen om voor 2018 tijdens Leeuwarden, culturele hoofdstad van Europa, als bijaardier op te treden, elke vrijdag. En daarom ben ik dus op 5 januari begonnen. Elke dag van 12 tot 1, elke vrijdag van 12 tot 1 speel ik dus op het carillon.